Welkom Waterman mensen, het is in de week van 28 maart tot en met 3 april. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Als we bekijken deze week heeft iets mee te maken met werk en geld. Oké, werk en geld. Sommige van jullie vrouwen kunnen heel veel geld even terugkrijgen van some sort of a project. As there was open zelden of zo. Je wordt best wel kunnen betalen en je krijgt financial steun. Dus dit is best wel goed. Nou, als we bekijken, maandag de energie van de zon, dinsdag some sort of situatie met vrienden en kennissen. Woensdag problematische situatie met een Leo en een boodschatter. Deze mensen is in veel problemen. Woensdag, donderdag, je krijgt om te weten iets over een rechtszaak. Dat je krijgt full custody van je kind. En dit is zeer positief. Het is tranen van geluk. De tranen dat je heeft is over geluk, je wint een rechtszaak, oké? Dan vrijdag is een goed dag, de 9 van Bochel. 9 van Bochel heeft mee te maken met niet alleen dat je wint een rechtszaak, je kind komt thuis en mensen nou komen achter dat een crave person van een andere ras heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En ik zie dat je win some sort of a rechtszaak tegen deze person. Zaterdag, some sort of a conflict with a boodschatter. En je staat stevig in je schoenen. Sommige van jullie moeten echt de boodschatter opgeven om uit some sort of a problemen uit te komen. Sommige van jullie als je moeder of je zus of oma is een layer of boodschatter problematic situatie voor een layer en een boodschatter is zoiets als iets komt op. En ik zie dat iets heeft mee te maken over geld. De zware van de waarheid komt keihard op een boodschatter, omdat ze is nou achtergekomen wat de boodschattervrouw heeft gedaan. Heleboel chaos deze boodschattervrouw heeft gecreëerd voor heel veel van jullie. Maar de outcomes is dat sommige van jullie krijgen full custody van een rechtszaak of full custody van een problematische situatie. Omdat ik zie de energie van de lawyer is hier. En de lawyer beschermt een scorpion en een visperson van een onheilig spelletje. Dat was creëerd tegen een scorpion en een visperson. Dus waterman mensen, het is best wel goed de problematische situatie dat sommige van jullie waterman mensen hebben meegemaakt. Het is een week van tranen van goede nieuws, oké? Je bent blij om some soort van nieuws dat komt in. Nou, in deze week, er is geen specifieke, je hebt 44 informatie over some soort of huis of zaken komt op. Dat je komt achter iets over een leer en een raam dat is niet goed bezig. Je bent nou van op de hoogte wat precies is gespeeld. Als dames, je komt best wel uit of een problematische situatie doordat je wordt ongevraagd, heleboel geld of een nieuwe baan met een hoge salaris. So this is positief voor jullie dame. Sommige van jullie dame kunnen hebben iets mee te maken met de twee maakvrouw. Mensen recognize wat een maakvrouw heeft gedaan. Geen goede nieuws voor een maakvrouw. Mensen recognize dat een boodschap aan een maakvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de boog. Nou, het is een situatie waar mensen recognize dat een maakvrouw en een boodschatter kunnen heel veel geld uitgenomen en aan een leer gegeven. Mensen is nou van op de hoogte.
Dus als we bekijken de energie van de zon op maandag, is dat je wordt succesvol over een maken mensen en een boodschappen mensen. Je loopt weg van deze mensen. Je draait je rug om aan een ram, een maag en een boodschappen. En de reden is daarvoor, deze vrienden en kennis, je komt achter een heleboel dingen. En documentatie, informatie komt uit en mensen nou is nou van op de hoogte en kom achter wat deze mensen heeft gedaan. Deze mensen zijn vrienden of het is niet vrienden, het is mensen op de workfloor, collega's en dat soort of ding. Dus hier zie je dat je wordt succesvol overkomen, vrienden dat have je teken gewerkt en this is good met de energie van de zon. Heel veel communicatie komt uit, mensen nou recognize wat een leier en een maag heeft gedaan. En deze maagvrouw is nou in heel veel problemen. Geen goede nieuws voor deze persoon, geen nieuwe start voor deze persoon. Mensen recognize wat een maagvrouw heeft gedaan. Dus als we hier bekijken, een ramvrouw, data en informatie komt uit over een ramvrouw. Mensen nou recognize dat vrienden en kennis, en voor sommige van jullie, als je ouders is een boodschapper, deze vrienden of coworker is in een heleboel problemen en het is een situatie dat op de workfloor of coworkers op de workfloor create problem. Een ram probeert some sort of a new start te krijgen en het gaat niet lukken omdat mensen recognize dat een maag, een ram en een boodschap samen met de leeuw creëren heleboel chaos, leugens en deceptiveness. En daar ben je terug in gekomen, maar nu sta je uit en je gaat weglopen. En omdat je recognize dat deze mensen hebben je niet goed ingelicht en gebruik je om iets te doen dat was niet boven water. Dus op de workfloor, je wordt succesvol out of een problematische situatie. Je moet het opgegeven, je boodschappen om de problemen uit te komen, maar het was best voor jou. Je moet kiezen voor jezelf, oké? Woensdag dan zien wij some sort of problematic situatie met je moeder. Als je moeder is een leier of een boodschatter. Deze persoon is in een heleboel problemen. Een stierpersoon komt keihard tegen een boodschatter en een leier voor wat ze heeft gedaan. Een maagpersoon is nou in een heleboel problemen omdat mensen nou komen achter dat een maagvrouw heeft een heleboel geld gegeven dat was niet van ze. Mensen nou recognize dat deze maagvrouw is connected met de boodschappen en de leeuw en die zijn allemaal vrienden en kennis. Sommige van jullie is nou blij dat deze informatie is nou boven water gekomen omdat help je out of some sort of a problematic situatie. Voor sommige van jullie dat je moeder is een leier of een boodschatter. Deze je moeder is in heel veel financiële problemen en ik zie dat een zus of een broer, dat is een maag, draait zijn rug omdat deze persoon denkt dat je moeder is een bottomless pit. Dat neemt gewoon geld en wil geld. En hier zeg je, deze maagpersoon zegt ja, nee, ik heb nou genoeg van. Als we bekijken de energie op donderdag, de energie op donderdag is dat heleboel informatie komt uit over een weeskal. Mensen nou recognize en krijgen heleboel data over een weeskal. Als een weeskal is je kind, een weeskal vrouw is in heleboel problemen. Mensen krijgen heleboel data en informatie en is nou achtergekomen wat de weeskal in een corporation institution heeft gedaan. Sommige van jullie WATERMAN mensen komen hier uit deze problemen. Omdat mensen nou krijgen data en informatie dat een maag en een weeskal heeft iets gedaan dat was niet door de bocht, oké? Als we bekijken vrijdag, een zeer positieve dag. Vrijdag kom je achter dat een maag en een kreef in een ander land is opgepakt. Of een maag en een kreef, een buitenland, de maag en een kreef samen met een scorpion in een ander land is opgepakt voor fraud en daden dat ze heeft gedaan.
Dus het is een situatie dat sommige van jullie, je family was onder de invloed van negative influence. En het heeft mee te doen met een kreef. Een kreef van een maag, van een onderlaan. Heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En jullie nou staan stevig in je schoenen om some soort of een problematische situatie op te lossen. Omdat je nou komt achter dat de maag en de kreef... de maag en de kreef kan buitenlandse mensen dat hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En doordat ze is nou gepakt en je wordt bevrijd van een problematische situatie dat je hebt gedragen. Dan we zien de energie van de 9 van bochel en ik zie dat zoals een advocaat nou recognize wat is gebeurd. Ik zie bescherming voor een jong scorpion en bescherming voor een vismensen. Dus een advocaat nou recognize dat misschien is je kinderen some sort of a rechtszaak en ik zie dat een scorpion en een visperson worden beschermd van een problematische situatie dat is gebeurd. En deze mensen some sort of bescherming komt voor een scorpion jongman en een kreeft jongman tussen de leeftijd van 25 en 50, omdat de latoye, dat is zoiets als een lawyer of een rechter recognize de oneerlijkheid dat was gespeeld tegen deze mensen. So WATERMAN mensen, je komt out of a situatie, maar voor een boodschap, de boodschap is nou kapot. Boodschap de vrouw is nou kapot voor het daden wat deze boodschap de vrouw heeft gedaan. Heleboel informatie is nou boven water. Een boodschap en een ram is nou kapot, omdat mensen recognize dat een boodschap en een ram gebruik jullie WATERMAN mensen om iets te doen dat was niet door de bocht. Deze zijn vrienden of collega's op de workfloor, oké? Dus heel veel van jullie loopt weg van een situatie en je gebruikt de zwaarde van de waarheid tegen een maag en een kreef. Jullie nou krijgen data en informatie en is nou achtergekomen wat precies is gebeurd. En doordat multiple opportunities en deur van opportunities komt open voor jullie. Een ram person now is in een heleboel problemen. Mensen recognize dat de leeuw en de ram draagt die hetzelfde papier of hebben die hetzelfde informatie. Mensen now recognize a foul play dat is gebeurd. Mensen is nou van op de hoogte wat de weeskal heeft gedaan. Een problematische situatie voor een weeskal op de workfloor. En ik zie bescherming komen voor jullie WATERMAN mensen. Jullie WATERMAN mensen recognize het is tijd om een boodschap achter jou te verlaten. Dus je ziet een nieuwe start komt voor jullie WATERMAN mensen. Je use de zwaarde van de waarheid te vertellen een boodschap of een leervrouw of mensen nou recognize. Een maakperson draait de rug aan je moeder of je zus of wat, omdat deze vrouw is nou in een heleboel problemen. Jullie zijn nou achtergekomen dat ik kreeg man of vrouw vanuit het buitenland hebben iets een last gecreëerd voor je familie en nou je bent van op de hoogte. Mensen recognize dat some soort van papier en leeuw en een ram hebben is hetzelfde. Hetzelfde achtergrond, hetzelfde dingen en mensen recognize dat deze mensen spraken de waarheid niet. Dus ik ken collega's en mensen recognize dat een ram, een leeuw en een maag hebben hetzelfde documentatie en het wordt gecanceld. Dan we zien de energie van een heleboel van jullie nou recognize dat vrienden en kennis creëren heel veel burden en moeilijkheid voor jullie. En jullie staan stevig in je schoenen en besluiten dit niet meer te gebeuren. En je bent op een goede weg omdat je nou kom achter en recognize dat het is beter dat je gaat voluit in je leven zonder bepaalde mensen in je leven. Omdat deze mensen zijn niet goed bezig voor jou. Dus, wat een week. Fear, de numeral energy van fear. Dit heeft mee te maken met, heel veel van jullie hebben mee te maken met weeskalmensen. Heel veel van jullie hebben mee te maken met soms opgeven van
informatie over een ram. Heel veel van jullie hebben mee te maken met een ram-vriendinnetje. Een maag-vriendinnetje. Problematic situatie voor een maag-vriendinnetje. Nou, dames en heren, ik wens je fijne weken. Het is niet een goede week om iets te doen, oké? Het is een week waar het is positief maandag en vrijdag. Maandag en vrijdag. Voor de rest, houd tijd. Namaste.